Welkom op deze vlog allemaal. We gaan vandaag, het is vandaag zondag, gaan we de mast eventjes overeind zetten. En ik moet hem even omdraaien. Dus ik haal hem eraf. En dan draai ik hem hier even om. En dan leg ik hem op de boord. En dan moet hij eigenlijk weer terug. En dan zit ik even te denken hoe ik dat nou moet gaan doen. Want hij moet eigenlijk heel gemakkelijk daar weer in. En ik zit te kijken om hem daar uit te halen naar de voorkant. Ja, dan sta ik op het voordek, sta je wat wiebelig. Dus misschien dat ik dat iets anders moet doen. Of ik moet de boord gewoon iets verder naar voren leggen. Iets verder die kant op. Maar dat gaan we in ieder geval even proberen. Eerst even de mast omdraaien. Daar gaat hij. Maar nu moet ik op de kant zien te komen. Een zware ding. Maar als je hem nou eerst neerlegt dan? Ja, dat moet wel. Dan was dan is het klons. Schoen. Ai, ai, ai. Nou. Krijg ik nat sok. Maar ja, het wordt vandaag 30 plus graden, dus dat maakt een droogte wel weer. Ja. Ik zit nog nooit te lachen. Met bitter je schoen als jij helemaal, hè? Ja. Jongen, jongen. Van de hand was het, hè? Maar dat zul je zien, hè? Dan blijf je overal achterhaken. Maar ga je nou zo weer je schoen verliezen? Wat lange mast, hè? Ja. Dat is een heel gedoe, hoor. Ik had al zitten denk ik om een stuk af te zagen. Zo. Dit is de fok. Dit eraf. Maar ik weet niet of dat dan nog daarop past, maar de mast wordt op mijn steeds dikker. Gewoon een meter eraf. Oh. Nou. Hij zit met een lijn dan daaromheen, hè? Ja, ik moet hem in draaien. Zo. Gaat hij in die bol hier. En dan hierin. Zo zit hij in principe, maar alleen zit hij niet vast. En eigenlijk zou het mooi zijn als hij hier vast zit. Hè? Ja, hoe krijg je dat daar vast? Het gaat nog niet zomaar los, hoor. Ja, een van de lijnen moet nou door de voorkant, zeg maar, aangehaald worden. Dat die, zeg maar, vanaf hier, voor mij is dat de fokschoot. Voor mij ging die er doorheen. En dat we hem dan aantrekken. Maar dan moet eerst alles even los. Dus alle lijnen even losmaken. Hij steekt wel een heel lijn uit, hè? Ja. Ze kunnen er nog wel langs over het pad, volgens mij, hoor niet. Ja, volgens mij nog net. Moet ze een beetje oppassen voor het kleine vlaggetje. Is helemaal krom. Ja,
Nou, ze kunnen hier wel langs. Maar net wat ik zei, misschien moet de boot wel een stukje verder die kant op. Nou, ja, eerst alles losmaken. Als alles mee zit, ik moet even kijken hoe het gaat, maar als alles mee zit, gaan we morgen vroeg even zeilen. En we gaan straks misschien, we wachten nog op een bericht, we gaan straks misschien nog even naar een bootje kijken. Naar een ander bootje. Waarschijnlijk een zeilbootje. Ja, een zeil. Het is een fletje, hè? Een roeifletje. Een Leucothea, of Leucothea, ik weet niet hoe het uitspreekt, maar zoiets heet die. En die ligt hier in Leeuwarden. En we hebben gevraagd wat die moest kosten. De prijs lijkt er wel op. Toen hebben we gezegd, nou, dan willen we vandaag wel even komen kijken. En dat is dus eventjes afwachten of die mensen thuis zijn. Hetzelfde geldt zijn voor vakantie. Kijken. Bijzonder. Ah, deze is niet echt nodig, denk ik. Maar we zetten hem er wel op. Kijk, hij zit hier ook vast onder. Hier zit nog een latje onder, dat hij niet voor kan. Maar ik vind toch beter een lijntje te veel of een klemmetje te veel dan eentje te weinig. Zit hij dan een beetje los? Zie je dat? En dan haal ik hem aan. Voorstag. En dan zit hij vast, zie je dat? Even kijken hoor, welke kant hij op moet. Aan de kant. Dan zit hij vast. Redelijk op spanning. Zit er een slag in, zie je dat? Ja. Dat gaat een beetje lastig oprollen. Ja, dat komt door de voorste. Hij was mooi vlak zo, maar dat komt natuurlijk doordat hij de touw wat we daar hebben gebruikt. Dat is zo'n touw wat draait. Nee, maar als je hem zo een beetje hier zo houdt en je draait hier daarna. Je hoeft niet te heel veel kracht te zetten volgens mij hoor. Van mij valt het ook niet. Er staat nou al iets op spanning. Met drie vingers kun je hem zo draaien. Dan heb je een beetje op spanning. Het gaat erom dat je een beetje ondersteunt dat we samen dat ding omhoog krijgen. Nou, gaan we de rest van de lijnen eventjes ordenen. Dit is de fokkerschoot, volgens mij. Ja, die kan eigenlijk ook wel los blijven liggen, maar die moet hier straks onderdoor. Hè? Ik denk dat die gewoon zo los laat liggen. Die komt, als de mast omhoog is, dan hangt hij hier straks zo in het vrije. Nou, en deze. De achterste. En dan moet je weer de buisjes eraan. Ja. Deze. Hij staat al bijna overeind. Nog net niet, maar ging hartstikke mooi, hoor, niet? Ja. Alleen dat ding staat eventjes een slag in. Maar dat hebben we weer opgelost. En de verstaging die ben ik nu aan het bijstellen. En nou zet ik eerst eventjes. Zet ik eerst eventjes voor. Even kijken of het al kan. Deze er even doorheen. Nee, hij moet nog een stukje verder. Dus hij moet nog een centimeter of 4-5. En dan kan ik de verstaging vastzetten. Dan is Gea verlost van de lier. Kijk, maar hij zit nog een beetje los. Nou, dit zit nog vast, zie je dat? Dit zit straks. Dus dan ga ik deze even iets loszetten. Ja.
Hij is klaar. Getrimd en al. Och, ik moet alleen nog even die witte dingen naar beneden schuiven. Die stukjes afvoerbuis. Ah, dat is wel een stuk mooier dan dat groene wat het eerst had. Dan moet ik alleen nog eens een keer goed poetsen. Ik heb voor het poetsmiddel gehaald en dan heb ik aan de andere kant een stukje gedaan en de achterkant. Maar echt helemaal nieuw wordt het niet, maar het glimt wel een stukje beter. Ik weet niet of het te zien is zo. Aan de achterkant. Je ziet een beetje de weerspiegeling van het water in de spiegel van de boot. Maar daar moet ik even een keer zin voor maken. Maar dat is nogal een klusje. Je moet voorover hangen en dan flink poetsen. Nou, dan ga ik eerst eventjes een bankje aan de voorkant maken. En dat bankje wat daar zat, dat was een stukje afvalhout. En nu ga ik het bankje gebruiken wat we hadden gemaakt voor een blauwe bootje. Dan maak ik dat daar zo in. Met aan de linker en rechterkant twee strookjes hout, dat die precies in dat latje valt, zeg maar, waar ze op liggen. Het plankje heb ik afgezaagd. Er zit iets een ronding aan, dus dat is wel mooi voor hier, omdat dit ook een ronding is. Maar dan moet hij even op zijn plek blijven. Met dit eventjes door middel van zo'n latje. Lijmronden en een schroefje. Ik denk dat eentje wel genoeg is. Zo zie je maar weer. Kunnen we het hout altijd nog weer gebruiken, hè? Gekocht voor de blauwboord en nu gebruiken we hem in deze. Dan moet hij alleen nog eventjes een poortje onder. En die had ik volgens mij nog een andere plankje waar we hier eerst op aan zitten. Plankje eronder. Lekker zo. Lekker hier zo tegen die ronding aan. Nou, hier nog even een kussentje op. En dan kun je hier mooi vertoeven. Nou, ik denk niet onder het zeilen. Nou. Even kijken. Ja. Ik wil proberen om de giek zo hoog mogelijk te doen. En dan misschien dat je hier dan ook nog kunt zitten. Nee, met een, zeg maar een beetje rust of zeilen. Niet te vaak laveren. Dan kun je zo mooi, mooi die kant op. Oh ja. Dit is ook nog even naar beneden doen. Ik heb onder het achterbankje ook weer twee latjes gemaakt. Zie dat? Daar eentje. En daar eentje. Dus als die dan scheef staat zoals nou. Boop, zit die gelijk goed op zijn plek. Mooi toch? Allebei mooie stevige bankjes. En ja, plankjes zeg maar om op te lopen, hè? Om op te stappen. Als dit te hoog is in één keer, dan kun je dat als tussenstapje gebruiken zo. Heb ik het. Ideaal. Het is mooi rustig weer, maar er is code geel voorspeld, zeggen ze. Dus ik weet niet wat het wordt dit weer. Wordt het nou heel slecht weer? Nou ja, van mij vullen die in Friesland wel mee. Dus ik weet het niet. Maar, eind van de middag. Doen we wel eventjes de deksel erop, die daarin staat. We hebben hem even vastgekropen aan de boom, dat hij niet hier zo heen waait. En hier staat hij ook niet in de weg. Ik had hem eerst hier in het gras gelegd gisteren. Maar de ellende is, dan wordt het gras gelijk helemaal geel, hè, na een tijdje, als je dat een paar dagen laat liggen. Dus dat is niet de bedoeling. Net, toch? Wij gaan eventjes boodschapjes doen. De blauwe bessen zijn bijna op. Bij kreeg, hè, als je veel ijsjes eet. Ja. Het blauwe best, dus die gaan we even halen. En na tijd komen we misschien nog even terug. Maar als die persoon gereageerd heeft op een bootje, hè, waar we op gereageerd hebben, dan gaan we eerst even naar het bootje kijken. We hebben nog een reactie geplaatst bij een bootje. Dus
We hebben nu twee zeilbootjes. Eentje in Veenwouden. Maar misschien dat hij hem, daar heb ik in de reactie tenminste gevraagd of hij hem hier aan Leeuwarden wil brengen. Voor €299. Dat is toch geen geld, toch wel? Hartstikke leuk bootje. En eentje in, hier in Leeuwarden. Alleen, voor mij slapen ze allebei nog. Want ze hebben geen even bijen gereageerd. Dus ik dacht, dan gaan we nog eventjes hier aan boord aan het werk. Ik heb de scootmobiel aan de lader staan. Stel nou dat hij in Veenwouden reageert. Dat is 17 kilometer. Dus dan moet je wel helemaal vol zijn. En voor de zekerheid nemen we dan de acculader mee. Als we daar dan zijn, dat we hem even bij hun aan de lader kunnen doen. En ik dacht, dan kan ik nog eventjes deze slang, die hebben we gekocht. Pas geleden, vorige week geloof ik. Of twee keer voor, ik weet niet eens meer. Dus we hebben al een tijdje in overleg. En die hebben we gekocht voor... Loop maar even mee. Voor dit kabeltje. Ja, dan moet hij hier aan, zodat dit netjes is weggewerkt. Ja, en deze hoeft niet. Deze, ik zou eerst denken, deze er ook in, maar dit is voor het zonnepaneel. En dat is toch maar tijdelijk. Dus... dan kunnen we die even netjes afwerken. Ik heb het plankje even losgeschroefd. Zo. Dan moet ik even kijken hoe ik dat ga doen, want hier zitten allemaal stekketjes aan. Die moet ik dan even losmaken. En het zijn deze. Dus dan moet ik eventjes goed kijken welke wij in hoort. Hier moet ik even kijken hoe lang ik hem moet hebben. Wat hier. Kijken. Zo. Zoiets. En om te voorkomen dat het ding vol met water gaat staan, doe ik eventjes in de knik hier zo. Hier gaat hij naar binnen. Dus hier. Maak ik daar even een gaatje. Zo, een klein gaatje. Even kijken. Ik denk niet dat ze tegelijk erin passen. Dan moet ik ze even een beetje zo doen, zie je? Nou, even kijken of dit er allemaal zo in past. Ik kan misschien iets... Oh nee, ik kan hier niks terugdrukken. Ik dacht, misschien kan ik iets zo terugdrukken, maar dat wil ik niet. Ja, hij past. Kijk eens. Nou, dat eventjes... dicht plakken met zwart duct tape moet ik dat eigenlijk doen. Maar dat heb ik in auto. Dus doe ik maar eerst even met gewoon tape en dan plak ik later het zwarte eroverheen. Het gaat erom dat die waterdicht is, ja toch? En wat ik al zei, als die niet helemaal waterdicht is, dan loopt het water via een gaatje door weg. Zo, het plankje zit weer vast. Even gereedschap opruimen. Kijk eens, dat lijkt dan een stuk beter zo, hè? Alleen ik heb het even met rode tape gedaan. Dus hier ga ik dan, wat ik al zei, zwarte tape omheen doen. Misschien hier ook wel een beetje omheen zo, hè? Dan is dit allemaal zwart. Lijkt misschien nog veel mooier. Dan is het mooi afgewerkt zo. Nou heb ik de zeilen even gehesen. De fok heb ik iets hoger gedaan. Die zit helemaal bovenaan bij de katrolletje, zie je dat? Die zit namelijk 20 centimeter lager. Dus dat heb ik nou op een andere manier gedaan. Dan kan ik er onderdoor kijken. Anders moet je door dat venstertje kijken. Dat vind ik helemaal niks, hè? Dat is zo onduidelijk. Dus ik kan mooi op deze manier. Nou, ga ik de zeilen weer naar beneden halen. Huik hier eromheen. Of huik heet het, geloof ik. Eromheen. En dan kunnen we morgen zeilen. En vanavond krijgen we regen of vanmiddag al. Dan zijn we al. Als we nou... nou hebben we helemaal kant en klaar, dat je er zo mee weg kunt te zeilen. En dan doe ik zo min mogelijk, dus ik heb het zelf naar beneden, huig ik erom, dat we morgen zo los kunnen. En dan gaan we gewoon om 9 uur door de brug. En ik wou eigenlijk eerder weg, maar het is maandagochtend morgen, dus dan is het niet zo terug. Want de mastronk heeft zoiets van, dan moet ik 7 uur die kant op, maar dan moet de mast plat, omdat er nog geen brugbediening is. Dus
Maar goed, gaan we om 9 uur. Hij ligt klaar voor de storm. Het gaat stormen, zeggen ze. Code geel in Friesland. Nou, ik denk dat het allemaal meevalt. Maar goed, we hebben de deksel erop gekregen. Zo'n krimp trouwens wel, zo op deze manier. We moeten daar tussen de balk en de sputpaal door, zeg maar zo, hup, rechtop. En dan zo onder de giek door. Het is niet echt heel makkelijk, maar goed, we hebben hem erop gekregen. En ja, dan moet hij er morgen ook weer af natuurlijk. Ah, dat zal ook wel weer lukken. En dan is morgen de huik eraf. En dan die kant op, richting het grotere water. Ik weet niet waar we heen gaan trouwens, maar dat zien we dan wel weer. En dan zeilen omhoog. En ze hebben zien hoe die zeilt. Ik ben hartstikke benieuwd. Echt. Ze zeggen dat hij heel goed zeilt. Heel scherp, hoog aan de wind. Dus ik ben benieuwd. Het is maandagochtend. En we zijn even de boel aan het inpakken. We gaan dan met de auto eventjes naar Rinsumergeest. Waarschijnlijk een bootje ophalen. We hebben namelijk een bootje gevonden. Dat lijkt ons wel wat. Als bijbootje. Voor bij de houseboot. Ja, we zijn al rustig aan doen. Iedereen zegt het ook. Rustig aan doen. Je komt vanzelf wat tegen. En we zijn wat tegengekomen. €250. Misschien krijgen we hem nog een beetje korting. En waarschijnlijk past hij hier zo achterin. Want dat is natuurlijk ideaal. Maar dat moet alleen zoveel mogelijk wat ik hier heb staan eruit. Zodat dat we ruimte hebben, zeg maar, voor dat bootje. We hebben een bootje gekocht. Kijk, dit is hem. Mooi, hè? Stachel. Met een groot zeil en een fok. Helemaal compleet. Dus we gaan even kijken of die achter de auto past. Ik denk het wel. Nou, moet ik er even in? Ja, misschien beter dan. Vroeger was ik sterker. Pas je wel op aan de achterkant. Dan moet jij er weer, hè, want dan druk om een stukje erin. Dit water. Dat ging nog makkelijker dan ik dacht. Nou ligt hij daar nog. Maar dan moet hij natuurlijk hier nog heen. Dat hij hier neergelegd kan worden. En dat ga ik doen. Als volgt. Ik heb zo bedacht. Ja, als ik hem hier heen vaar. Dan moet ik het hele stuk teruglopen. Dat is wel een eindje. Dus wat ik doe. Ik ben ook hier bij de grote schroepmobiel. En dan neem ik een motor mee. Bij de accu. Die doe ik aan boord. En de kleine scootmobieltje ook aan boord. En dan vaar ik hierheen. En dan ga ik met een kleine scootmobieltje weer terug naar de auto. Waar dan de grote ook staat. Zo had ik het bedacht. Hoef ik ook niet zo ver te lopen. Maar je weet maar nooit, hè. De ene keer kan ik gewoon een stuk teruglopen. Niks aan de hand. En de andere keer dan ben ik halverwege. En dan moet ik gewoon even stilstaan. Maar dan gaat het gewoon even niet meer. Dat doen we de voeten zozeer. Dus dat heb ik wel eens vaker. En dan denk ik, dat doe ik maar even op deze manier. Dus even de accu pakken. Neem ik even deze mee, de kleine lichte accu. Nou ja, licht. Een accu is nooit licht natuurlijk. Zo.
Maar kijk, als ik er achterin sta en ik had de accu naar achteren, dan lekt het bij die twee bootjes, weet je dat ziet? Ja. Lekt het water naar binnen. Oké, dus dan moet ik even mee bezig. Maar ja, ik vraag me af of hij helemaal in het water heeft gehad. Ik sta buur, ik sta rechtop. Kijk, bij die twee bootjes, daar lekt hij. Dan moet ik iets voor naar voren gaan staan. Dus kijk, het draait om de as. Zie je dat? Zo, we zijn aangekomen. Oh, daar zit ik achter die. Zie je dat? Dat was niet de bedoeling. Zoals je ziet ligt hij nou andersom. De bas staat die kant. He, ik werd even gedraaid, even een rondje van die kant komen aanvaren. En dat ging ook prettiger. Vanaf de andere kant waaide ik een beetje weg omdat de wind van die kant komt. Stom, ik wist het wel. Ik zag altijd tegen de wind in afmeren. Denk het nog verkeerd op. Maar goed, ik heb dat ene vendertje daar weggehaald, heb ik daar even aan gemaakt. Dus nu ligt het wel even. Volgens mij moet ik iets dikkere venders eraan maken. Stachel staat erop. S-T-A-G-L. Het is een Apache. Een Frans bootje heb ik gehoord. Nou, best wel een leuk ding. €250. Normaal betaal ik nooit wat ze vragen. Ik pikkel er altijd wel iets af. Ook al is het maar een tientje, wil. Maar in dit geval, hij is zo netjes, alles netjes, hij liet me alles uitkiezen. De mast, ik kon ook die andere mast krijgen, maar deze is deelbaar. Zie je dat, die kan ik uit elkaar halen. Maar dan hoeft hij heel lang, en als ik hem uit elkaar haal, dan past hij zo mooi in het boordje. Dus dat is ideaal. Die ligt hier nou binnen, die zak. Die blauwe zak, daar zit de grootschot in, van het grootzeil. Kon ik ook uitkiezen, had die twee soorten. Hier staan er wat dikkere lijnen op, dus ik zeg, doe mij deze maar. Dus hij boort ook nog aan, om hem hierheen te brengen. Echt. Maar ik zeg, dat hoeft niet. Achter in de auto, past het niet helemaal in de auto. Moest hem even dichtknopen. Maar het is weer gelukt. Nu haal ik even de scoop op bloed eraf en dan ga ik terug. Ga ik even wat eten. Kijk, ik zag daar iemand, die zag ik al kijken dat wij daar bezig waren. Maar die boot is ook weer met de boot daar langs de kant liggen. Die is daar nou. Nou, even de scootmobiel van boord. Niet heel vast. Zet de camera aan, begint in één keer te waaien. Ik heb geprobeerd dit eraf te krijgen, maar hij zit gewoon hartstikke vastgekit. Niet helemaal waterdicht, want anders had het niet gelekt natuurlijk, maar wel helemaal vastgekit. En ik kan hem nou, ik dacht, kit ik er even omheen, maar als ik hier nou onder met de vinger voel, ja, dan wordt mijn vinger nat. Dus hier zit wat vocht achter. Dus dat is ook niet goed om dat op te sluiten. Dus ik denk dat ik maar gewoon eventjes via de andere kant even wat kit rondom de bootjes doe die daar doorheen gaan. En dan maar hopen dat het dicht zit. Morgen vroeg, dan ga ik naar het ziekenhuis.
En ik weet niet of ik dan in staat ben om de video fatsoenlijk af te sluiten. Dus vandaar dat ik een overvast doe. Bedank ik jullie voor het kijken. En tot zondag.